De Bibeltekst voor dit programma is Filippa Kapital 4, vers 6 tot 7. In het laatste programma zagen we de wonderbare waarheid wat de Bibel ons wijst, dat we dat hier in dit leven kunnen weten, dat ons nomen is en dat levensboeken neergeschreven. De beding is dat we hem moeten aannemen. Dit vandaagse programma handelt met gebed en wat we voor een verrecht hebben alles nog God te brengen in gebed, wis hij weet wat ons fehlt. Ik laat u nu aan dit programma te horen om te zijn wat de Bibel ons waar te leren heeft, besonders van dat verrecht wat we hebben nog God te komen in gebed. Herr, ik dank u voor die woord en bid dat u dat mocht rekelijk zijn te alle te horen. Amen. Hier is met u, prediker Elmer Remmer. Nu vriend, vandaag zijn we terug in dat 4e kapitel in dat Filippa boek en waar we den 6e vers ontvangen. En hier waar we de kracht zijn die we hebben kennen voor ons christelijk leven. En dit kapitel heeft te doen met dat christelijk leven. En de eerste 4 vers zagen we van waar de kracht herkomt. Dat weer je dan de vrede. Dat is de herkomst. Zoals een zegt, dat is de damp en de dampketel. Dat is wat dat ons den drief geeft voor dem Herr te arbeiden. Nu de 6e vers. Doet niks zorgen, leven komt met alles in je bed en aanhouden met dank voor God en laat aan weten wat je veelt. Nu, dat je bed is dat geheimnis voor de kracht. Je bed. En mij is zo dat door mij voor dem Herr gedaan wordt, meer mensen worden voor dem Herr gewonnen door je bed, als wat anders. En ja, mij is zo dat de wichtigste arbeid voor dem Herr is voor anderen te beden, besonders voor zonen die niet bekeerd zijn. En dan ook zonen die dat evangelium uitgeven, doet voor den beden. Mij is ook zo dat wij niet genoeg daarvan reden dat mensen beden zullen. Er zijn zoveel christen die zoveel, dat zij dat zeer druk moeten hebben met alle handdonen voor dem Herr, om dem Herr te dienen. Maar weet, beden is een zeer wichtige arbeid, ook een zeer wertvolle arbeid. Eindelijk alles dat we proberen voor dem Herr te doen, zal met gebed gedaan worden. Ik hoor dat mal wat zeer interessant het gezegd. Eerstens zei ik dat we ons even niets nemen zullen, maar dat we wegen alles beden zullen. Dat is eindelijk een aancommanderen van dem Herr. En ik geloof dat ik zeggen kan, dat ik me door een even doe, dat ik alles naar Herr neem en gebed. Dat hield zich even zeer fram, niet zo. Maar dan moet ik ook voorts toestonen, dat wanneer ik die voor dem Herr gelegd heb in gebed, dan neem ik die eenmaal voorts waarde op en draag de ram, krijg zoals ik verheer deed. Dat, mijn vriend, is mijn probleem. Ik weet niet wat die probleem is, maar ik weet dat er veel anderen zijn, die de nemelijke probleem hadden ik had. En dacht, de Heer heeft gezegd, dat ik mijn last op arm leien zal. Wils arm maakt dat een onderscheid hoe ons dat gaat. Hij zegt, ik wil haar dat du mij vertrouwen zult. Doe die even nust gremen. Doe wij in alles beden. Is dat niet wonderschijn? Ik wens me manchmal dat ik zo vrij kan zijn als die vogel in de lucht. Zo vrij als die bijen die nog handig zeker. En dat is zo als hij wel had dat we zullen zijn. Hij zegt dat die vogel doen zich niet gremen over wat ze eten worden. En die bloem die zo stroom is, die remt zich niet over hoe ze kan stroom zijn, die is bloos stroom. Ja, en ik zei die, ik wens me wanneer ik zo kan zijn, dat heet onder te gremen en veel zorg zijn. Ik wil zo leven, dat ja. Maar de oude natuur wil door immer mank spelen. We hingen op ons hof een appelkozenboom. Die heeft door al meerdere jaren gestaan en meest ieder jaar is die in voorjaar ganz vol bleeksels. Dit jaar weer dat water zo, maar dan kwam een frost en dat weer dat eng van irgendwat van een vrucht dat die wordt hebben. Maar andere jaren hebben we daar manchmal veel appelkozen aan gehad. Maar we kunnen die niet eifsten.
Wist die eke kotters vangen die, en die vroegen die alle af verdem dat die riep genoeg weer op te plekken. En ik stond daar en zag hoe vrij die weer door aan dem boom. Den Boder dat reicht nog, dat mij dat niet geval. Maar dan dacht ik door aan dat de Heer zei dat hij voor aan verzorgen deed, en wanneer ik op geen appelkozen kreeg, dan hadden zij winst genoeg om eten. Maar waarom kunnen die niet zest wat om eten zeker? Waarom mijn appelkozen eten? Genoeg, die remen zich niet, die zijn bloos zeer vlietig met ihr eten zeker im zomer, zodat ze genoeg worden ha voor den lange winter. Ik weet niet hoe ze eten dit jaar vingen, wils er zijn geen appelkozen aan den boom. En die vrouw komt dan ver, do wie werkelijk aan dem Herr vertrouwen? Wie zullen ons even nicht remen en zorgen? Wie zullen wegen alles beden? Nu, Paulus laat niemals dat je bed zo zijn, als van een wordt wo hem diestere en nenranen. Je bed deed op een zekere grond arbeiden. Zoals we in Rema lezen, dat geloven komt der Heere, en Heere komt der God zijn woord. De Heer deed je bed op zo'n zekere grond opbouwen. Also, wanneer dan aan je bed denken deed, hoe is dat dan met? Hoe kan een weten of God antwoorden wordt oder niet? Nou, hark wat God zegt, en dat is meer zo als een aancommanderen, als wat vertoeslonen. Hij zegt dat we zullen al onze aanvraag nou aanbrengen met dankzegging. Maar is zo dat wanneer we naar God komen met een aanvraag, dan vragen we hem dan nou dat hij wat voor ons doen zal. En dan hem door krijg voorts dan, door verdanken. Paulus zegt door, dat we hem danken zullen, wanneer we hem dan nou vragen. Ik weet dat een die de Bibel uitleggen zei, dat wat Paulus hier meent, is dat wanneer de Heer dan ons de antwoord geeft, dan trekt de Heer gewoon en hem daarvoor danken. Nou, dat is je dan even ook goed dat te doen. Maar, mij is zo, dat is niet wat hij hier meent. Mij hield zich dat zo, dat Paulus zegt dat die dank zal een poort van dat gebed zijn. De Griechische spraak wie een spraak die een zaak zeer klaar uitdrukken kan. En wanneer Paulus wat zegt, dan meent hij krijgt wat hij gezegd had, wils hij zegt krijgt wat hij zeggen wil. En waarde, hier, als hij zegt dat we de aanvraag zullen met dank voor dem Heer brengen, dan is dat krijgt ook wat hij meent. De dank zal een poort van dat gebed zijn. Nu wat Emma han weer zei, nou God dat mijn gebeden maar niet antwoorden. Ik hier vaak mensen zeggen, ik heb veel gebeden die niet zijn beantwoord worden. Nou, maar mijn vriend, mij is zo dat er niet zo wat is als een gebed dat niet een antwoord heeft van Heer. Du was gleich wonderen wat ik meen. Meinst du werkelijk dat du een himmlische Vader hast, die dat gebed van zijn dingen niet heren en antwoorden wordt? Du zegt dan, nou, vielleicht, maar ik deed voor wat je was het beden, en ik had dat niet gekregen. Dat kan wel eens zo zijn, maar du hast toch een antwoord tot die beden. Vriend, God wordt immer zijn dingen gebed heren. Immer. Maar niet immer krijgt zoals we dan nog vragen. Manchmal wordt God jo zeggen, manchmal wordt hij nee zeggen, en weet manchmal wordt hij zeggen, na wacht nou een beetje. Ik wil proberen dat duidelijk te maken met een zeer gewöhnlijk bijspel. Als ik een jong weer, wil ik eenmaal wat hebben, een speelding of zo wat. En dan word ik mijn vader dan nog vragen. En dat passeert niemals, dat hij mijn heren deed en antwoorden deed. Hij geeft mij immer een antwoord. Mijn vader wie een goede vader. Dat wie een doet waar hij arbeiden deed, wanneer ik door ram weer, en ik aan nog een 5 cent vroeg, zodat ik mij wat kinder geven kon, dan geeft hij mij immer een antwoord. De meeste tijd weer dat nee. Wils entweder zei hij dat zoveel kinder niet goed weer voor mij. Ik dacht dan anders, maar hij zei nee.
Oder hij zei dat we niet genoeg geld hadden om eten te kopen, en dan zeg hij niet om kinderen te kopen. Jo, de meeste tijd, wanneer ik hem nog wat vroeg, weer de antwoord nee, maar hij geeft me een antwoord. Ik zie zo vaak in worden dat vaak doen jonge mensen lang strijden met ihre ouderen, want de ouderen al nee gezegd hebben. Dat is niet goed, vriend. Ouderen zullen niet toe ihre dingen aangeven, bloos wil zij bij een prager aanhouden. En jo, dat is immerhand zo dat de Heer veel dingen heeft die ramgonen en zeggen dat zij onbeantwoorde gebeden ha, en zo doen als wanneer de Heer aan niet goed is. En dan is door de vrouw wegen beden voor kleine zaken oder grote, buiten je weinige zaken. En weet je wie onderscheiden woont grote zaken zijn en woont kleine zaken zijn. Maar ik wil dit ook wat klaarmaken, en dat is een wonderschöne verrecht, dat we immer kunnen naar God komen en we kunnen irgend wat voor aanbrengen. Hij interesseert zich voor alles dat in ons leven is, vriend. En jo, dat is wonderbaar. Ik heb veel vaders gekend in mijn jaren, en ik mijn nu zonen die zich christen naamden. Die waren mannen van allerhand geschäften, oder vormen, oder zonen die met feit te doen hadden.
En dat is dan immer interessant geweest te beobachten hoe de vaders met ihre kinderen handelden. Een van de vaders waren zonen die geen tijd nemen willen voor ihre kinderen, want ze druk hadden met ihre geschäften. Wanneer een van ihre kinderen dan nog aan het wegen wordt, dan deed hij den schellen dat ze aan bodden deden met ihre kleinigheden. Die roept dan naar de moeder dat zij zal dat kind holen komen, zodat dat kind aan niet bodden wordt met zijn zaken die geen wiert hadden. En dan waren er ook andere vaders, die een doet met wat ze dat druk hadden, wanneer een van zijn nate kinderen nog aan het een doet wat dat weer, of groot of klein, dan neemt hij de tijd dat op te fixen, of wat immer door veelt. Daar is de geschichte van dem vader, als ze de grote kanaal boeden door in Panama, en die door in trouble en dan gerode. En wegen de krankheid zandfeber wordt aan en zijn familie een schep gegeven om binnen wonen. En des man had dan veel papieren die hij studeren moest, en een dag als hij door met de papieren arbeid, kwam zijn kleine jong en hield, en praat aan dat hij zijn klein het woordje terecht maken zal, wils een raad weer losgekomen. Nou ja, de vader had dat zeer druk. Also wat deed hij? Hij had kunt de moeder roepen en zei te haar, dat zij dem jong holen zal en aan uit zijn stoof holen zal. Maar deed hij dat? Hij had kunt zijn kleine jong naar zijn moeder schikken. Maar deed hij dat? Oder hij had kunt dem kleine jong uitschellen, en dem zei dat hij hem niet botheren zal, wils hij had dat zeer druk. Nee, hij neemt dem jong op zijn schoot, neemt dat woordje en dat raad, en met een hand draaien, moek hij dat raad terug aan, en vouwt dem jong aan en weer afgoot. De jong weer tevreden en raande daarvan. Nu zei me, woont neem langer, dat woordje te fixen, oder dem jong uit te schellen, oder de moeder te zeggen, dat zij zal dem jong naar wegholen. Aber de onderscheid tussen hoe de jong en ook de moeder en ook de vader zich nog herveelt over die zaak. Voor dem kleine jong weer dat los het raad een zeer wichtige en grote zaak. Ja, de vader weer een goede vader. En zo'n vader is een beeld van ons himmlische vader. Naardem we ergens wanneer komen kennen, en hij wordt ons niemals uitschellen oder wegschikken, en eindelijk heeft de Heer zoont en een jeder man zijn hart en nengelegd voor zijn jongetje oder zijn meisje, zo'n leven. Maar dat zijn eenje mannen, en ook metten, die niet zo'n veel roem geven en hart voor ihre kinderen. En dat is een doodwoord van een kleine zaak, oder grote zaak, dat mag zijn, wie kennen immer, naar dem Herr komen, en aan alles verleiden dat ons bodet. Hij wordt ons heren, en hij wordt antwoorden, daarna als dat het beste is voor ons. Ik zie dat manchmal is dem Herr zijn antwoord nee. Ik had dat vaker ervaren, en doe dat nu ook nog vaker ervaren. Oder dat hij zegt, nou wacht maar een beetje. Manchmal, wanneer ik terugdenk aan mijn arbeid van jaren terug, dan moet ik me wenigstens een beetje schämen. Wil zo vaker, wie ik zeer ontevreden, wanneer de Heer niet jo zegt, te mijn gebed. Wie vergeten zo vaker dat de Heer de toekomst zijn kan, en wie kennen niet. Wie weten niet wat die nächste moment mocht verbrengen. Aber wann wir wat in ons zijn ha, dat we zo denken, wo dat beste zijn voor ons, dan komen we voor dem Herr en pracheren. En dat is endlich ook niet aanrecht dat te doen. Wann? We behouden dat God zien willen dat beste is voor ons. En wie ons door te aangeven, zoals Jezus ook bid, en den Gethsemane gorde, niet mijn wille, aber dien wille, o Herr. Wanneer ik nu terugdenk aan enige ervaringen, besonders eind nu, dan moet ik wel zeggen dat de Heer immer weet wat hij deed, wanneer hij ons bede, met een ja antwoorden deed, oder met een nee antwoorden deed, oder sogar
Metten, na wacht maar een beet, antwoordde dat. Wie wäre op een steed gewast als prediger aan de kerk voor ongeveer 28 jaar. En ons jengt de arbeid door ook schijn, zeer schijn. We hadden de lied door leef, en dat scheen zo, die hadden ons ook leef. Maar dan met eenmaal, geeft mijn gezondheid uit, ik word krank, en dat schijnt halb nust wat door met te doen. Die weet dus weer zo erg, dat ik tot tijden niet klaar denken kan. En dat schaft niet, wanneer een prediger is. Maar ik wil daar niet verloten. Ik wil daar blijven. Ik bid dat de Heer mij gezondheid geven wordt, zodat we daar kunnen blijven. Maar met de tijd moesten mijn vrouw en ik mij daar te gaan geven. En we trokken ook Kansas. Ik dacht ik word bald sterven, zo krank wie ik. Maar daar vang we rood van mijn trouble. En ik word waarde gezond. Dat heet gezond genoeg dat ik waarde predigen kan. En dan, aan een paar jaar, vond ik uit waarom de Heer ons hierheen bracht. Wanneer we niet weer hierher getrokken, dan word ik immer gaan, niet van deze radioarbeid geheerd ha, en ik word niet nu, tot junt even radio reden. Dat is immer dat beste, dem Heer zo doen laten als hij wil. Nu de 4e kapitel en Filippa de 7e vers. En God zijn vrede, die weet over alles jeet dat mensen verstaan kennen, wordt je harten en je danken en Jezus Christus bewaren. Vrede met God. En dan zo'n vrede, die weet over alles jeet dat mensen verstaan of begrijpen kennen. Nou, wat van een vrede is dat? De Bibel redt van meerdere verschillende vrede, meerdere verschillende soorten. Daar is vrede in de wereld, en de ganze wereld schijnt ziekt naar zo'n vrede. Daar zijn je dan ook egal veel mensen die niet vrede willen hebben, buiten want ze kunnen over alle andere mensen regeren en heersen, dat alle andere antwoorden ongedaan zijn. En wees biljoenen dollars worden verkwoest om vrede te vangen in de wereld. Maar ik zei waarde, daar wordt geen vrede in de wereld zijn, maar de ware vredensheld Jezus Christus komen wordt. Hij is de enige die vrede naar deze wereld brengen kan. En dan is door de vrede van de Paulus redt en Rema. En dat is de vrede die komt van onze zin vergeeft is. Rema dat 5e kapitel, de 1e vers. Wils wie durch dem Glauben nu zijn gerecht geworden, heb we vrede met God, durch ons Herr Jezus Christus. Jo, dat is de vrede, wanneer alles terechtgesteld is tussen een mens en zijn God. De enige weg waar een mens zijn zieleangst kan losworden, is durch Jezus Christus zijn triets, vriend. Wanneer een mens Jezus aanneemt, dan is de zieleangst weg. Wils de zinde die ons ploegt, is dan weggenomen. God zij dank voor zo'n vrede. En dan is door de vrede die te einem komt wanneer met dem Herr wandelen deed. Jezus zei, Johannes 14, 27, ik laat junt den vrede, mijn vrede geef ik junt, ik geef junt niet zo als de wereld geeft, laat junt niet am hart beanroeien, en doet junt niet angsten. Dat is de vrede van die hij zei, Matthäus 11, 28, komt nu mij alle die je zwaar arbeiden en beladen zijn, ik wil junt ruw geven. Dat is de vrede die we hier hebben, wanneer we in God zijn willen wandelen, wanneer we ons dem Herr ganz en kor handgegeven hebben. En dan is door deze soort vrede die de apostel hier van reden deed. Een vrede die weet over alles is dat mensen verstaan kennen. Maar, wat van een vrede is dat? Ik moet toestaan dat ik deze vrede niet goed begrijpen kan. Dat is een vrede die dieper is als mensen verstand begrijpen kan. Dit kan zo'n zijn als een manchmal ervaren deed, wanneer hem zo is dat alles wohl is met onze zielen. Dat is een vrede vielleicht dat einem vrede en ruhe heeft wanneer bij de dodes der staat,
en eine weet dat eine bult wordt en dem Herr Jezus zijn jegen wordt zenne. Dat is een vrede die zeker niet te verstaan is, besonders mank Weltmenschen. Dat is een vrede die even einem kämpft, wann wir ons niet grämen, even dat wat ons bejegnet deed. En don't wat einem betraffen deed in deze wereld, wie kunnen een vrede hebben die dieper is als alles, dat de wereld ons aanbieden kan. God zij dank voor zo'n vrede. Dat is wonderbaar. En zie ook dat het zegt dat die vrede onze harten en ook onze gedanken bewaren wordt. En de nächste vers, den we dat nächste mal bechecken worden, wordt hier reden van zo'n dingen überwonen wie denken zullen. Dat kan zijn dat zo'n bloos mogelijk is, wanneer onze harten en onze gedanken bewaard zijn door deze vrede. En wanneer een dan in den vierde vers leest, dat we niet zorgen zullen, niet gremen zullen, en wanneer we ons toevertrouwen gans in den Herr ha, dan wordt deze vrede onze harten en gedanken bewaren. En tussen die zaak dat we ons niet gremen zullen en niet zorgen zullen, en dat deze vrede ons bewaren wordt, is dat gebed, zei man. Vriend, we hebben een zeer wonderbaar verrecht alles naar ons Herr te brengen en gebed. En don't of dat wat kleiner oder wat groter is, bij ons. Bij hem is dat alles zo dat we nou aanbrengen kunnen. En weetst een gebed dat we voorken beden zullen is dit. O Herr, ik overgeef me aan die, zoals ik dat om beste verstoor. En dan ook, o Herr, doe me änderen, waar dat veelt. Nu mij dat nächste mal God te zeggen, mijn vriend. Jesus weet versprach explizit, auf zegt hij ons zichzelf, en gebed kent hij nur die, heeft die op van wie am best. Hij hat dort niet veert, hij dekt meine schuld. Jesus starb und litt für mich, merkt nie von Sünden